maar eenmaal voel ik vrede, wat ik nergens ever zou gevoeld had. Ik voel vrede, ik voel vrede. Ik ben bij de Redecop voor die van jullie wat mijn naam niet gaan. So, ik ben in Neuwiedel Durango opgewassen. Toen ik 19 jaar werd, weer ik immer door gebleven. En ja, ik was op in een familie van 9. En ja, we hadden zo te zijn, choosje te doen van klein aan, beetje. Ik weet ik werd 7 jaar en vang ik aan met dingen buiten te helpen. So, we hadden nicht so viel Communication tools, du wird nicht so viel Gemeinschaft, aber da wird drauf so, it wasn't too bad, nicht? Das für mich als ein Kind, life was good. So ja, ich word gerade und ich fange an naar school te gaan. After school wird dann een beetje Arbeit thuis en dan een beetje, let's say, nu had ik dan nog met vrije tijd met mijn broers, ouderen, wat immer. Maar ja, ik was op met de idee dat ik moest mijn best doen om een fijne mens te zijn, om, let's say, Himmel gewinnen een dag. En, maar voor mij als een kind, ik dacht niet te veel over. Ik had het druk met andere dingen. Ik probeerde zin te maken van leven. En zo ja, ik denk dat wanneer we top kwamen, wanneer de families top komen vieren, I was always the bad guy. Wat du dingen aanleiden deed, wat vielleicht niet zullen ongeleid worden, because I needed attention. And sure, ik kreeg dat, maar ik kreeg niet approval after dat. But dat had je geschafft. So ja, en ik word alle en ik weet dat we mijn laatste jaar van school, dan weer een dag, we kwamen van school naar huis. Ik en mijn jongere bij zusteren, we hadden ons ongewand, for some reason, we reizen aan zijn weer het eerste goed bij zijn allemaal. En so we voeren met een leraar met naar huis en so de drop ons nog eens af. Mijn zusteren hadden gekeken of de eens weer komen en so de randblos even heavy. En so een van mijn zusteren kreeg ongeveer, so de sloeg de plötzlich dood. En ik weet dat ik weer 11 jaar oud en ik had niet zo aan mijn leven bedacht. Ik leef bloos, ik wil bloos een goede tijd hebben. En so ja, dat werd durend zo me, hoe dingen changen deuten. Let's say, ik kijk leven anders aan, me vind dat leven mag niet te veel zijn, je niet te schijn, maar ik had een schijt anders te leven. Ik werd nergens op iets natuurlijk zo te zijn, de beste jong thuis. En ik geloof, mijn ouderen hadden het vielleicht schwanger met mij als ik verder had bereikt dat merken. Maar ja, so, dan ik decide bloos in mezelf dat ik moet changen, dat ik moet niet voor God leven. Dat ik moet mijn oude leven wegsmeten, dan wat if dat met mij? According to what ik gehoord had, according to what ik geleerd werd, ik deed mijn leven een beetje doorkijken, een beetje doordenken, en was ik mijn destiny moet hel zijn en dat is niet wat ik wil. So, ik weet dat een paar maanden ging aan, dat ik weer niet heel jaar en alles, maar ik probeer voor God te leven, den weg waar ik den kan deed, niet bloos dat, ik probeer voor God te leven en niet met God top te leven. So, dat weer wat ik doe twisted had, dat weer wat ik doe draaien eruit had. So, ik word mooi, ik weet efter een stootje, dan kijk ik terug en dan was ik haal waar je veelt. En dat is niet wat ik wil. So, dan heb tijd, dat ging weg. So, ik leef los voor mijn normaal leven. Ik weet dat tijd ging aan. Ik vang aan met vrienden te hangen. En ik vang aan ieder weekend get drunk, get wasted. En
aber ik zag nu eens wat mij bloos wordt vervallen. Ik zag nu eens wat mij wordt merken schaftig veel, merken enough veel. Wegen, ik weet dat ik had een zo alleen self-esteem. Ik dacht niet van mezelf, sinds ik had geproefd dingen en die schaffen niet. Ik dacht, met mij hield het niet aan. Ik dacht, ik weet niet veel wie het aanwees. Ik voel dus met de dingen waar ik kan van de dingen waar ik hoor. Even als een non-Christian, ik weer alleen in de wereld. Ik voel me zo alleen. En zo, wanneer dan mensen weer, dan weer ik de sluiter jong, wat we proeven te bralen en bla bla bla, dat zal me zijn, niet? So, but, en vielleicht ook dat schafje jong, I don't know, but it wasn't always like that. Wanneer ik thuis alleen weer, dan weer het veel moeilijker staat. En, so ja, but, leven ging on en ik weet dat wanneer ik een beetje ouder word, mijn broers schoven alle uit, zo ik ben de jongste jong, zo dan werd ik thuis een beetje in charge over dingen, let's say, met vuil en met stof, zo. Dan mijn ouders hadden een van thuis naar stap, zo we moesten dat vuil doen en on de morgens, wanneer het bezorgd werd, en zo was 3 uur om dat te bezorgen. Zo we deze dag, ik weer 13 jaar, dan wat 2 jaar later weer is, wanneer ik eenmaal had decided ik wil mijn leven ändern. Dan weer een normaal dag, dat weer zon scheen, ik weer waar ik vuil holen, en dan waar ik weer fans weer, dan weer dan wordt het donker en dat vangt te regenen, en ik weer oké met dat, maar dan bal val aan te lichten, te gewitteren. Zo, en dus ik val me aan te gruwelen, en was ik, what if ik sterf van daar? What if ik kill dood van een blitz, niet? So, ik gruwel me door je schat en ik wist niet hoe met dat. So, ik kwam terug naar God. Ik zei, God, ik weet ik ga worden op je mes. Ik weet ik leef niet voor die. Ik weet ik leef mijn leven mijn ene weg en wel niet van die weten. Maar ik zei, God, keep me alive. Hol me levendig. Ik wil niet sterven. En ik zei tegen God, hol me levendig en ik wil changen. Ik zei, ik wil voor die leven, ik wil niet meer zingen. Heet ik fan, hè? Die zei, dat willen we niet meer doen, hè? So ja, so ik kwam naar huis en ik weet bloos, ik werd zo froh dat mijn is geworden weer. En dan dacht ik wat een beetje, dan vang ik wat een beetje aan te denken wat mijn leven weer en wat ik met mijn leven deed. So again, I decided to do the same thing. Ik wil voor God leven. Ik weet dat passiert niet zo lang als wanneer ik 11 jaar weer, dat ik probeer een beter leven te leven, maar I probably did a better job at it aan aanvang. Ik weet dat de eerste week dan zei mijn mom, du is iets wat anders en die hoort me beter, die best beter. En dat vond ik fijn, maar ik was like, mom, die weet niet, dit is zwaar, dit is niet gelijk. So ja, maar after een stukje, dan check ik wat wel. Ik haal wat op je mes, ik haal wat je veel. I am not enough. Al deze dingen waar ik mezelf schuldig maken deed, zelfs blame deed. En grote part van dat had ik. Ik had me never zelfs geleerd. Ik had never gekeken waar ik werkelijk weer. Never gekeken waar ik weer in Jezus, waar Jezus me aan zijn deed. Dat beeld wat God had van ons als mensen. En so ja, dat werd ook een grote trouble. En ik had een trouble met mensen communicating. Ik kan Leute zijn en vertalen, maar wanneer het komt om op iemand vertalen, dan weet ik het niet, nee. So ja, ik kan niet met mij vertalen, zo raak met mijn gedanken handelen. Ik kan niet met mensen, wanneer het veel, ik kan niet met God. So, dingen weer zo aardig, nee. So dan daarop los waren trainen, dus al je rood. Ik vang aan mijn normaal leven te leven. En I guess als ik op was, ik zag dingen een beetje anders aan. So, wanneer je dingen in het leven moeten zijn en wanneer je dingen moeten zijn. En so ik word, wanneer ik een beetje ouder word, ik vang aan drugs te doen. Ik was like, niks vervalt me, niks is nieuw, niks halt aan in het leven aanwezig. So I started doing drugs, and then ik weet dat die dag, then I was probably good, but next dag it was just even worse. So dan dat ik dat van was het stoot in mijn leven, en dan check ik naar mensen en
du sterven van drinken, van drugs, van alles dort. En dan was ik, dat is niet wat mijn leven eng zal. So du wird eng wat aan mij wat zegt, you need something else, die fehlt wat onder het. Du asked mij, but ik had niet de antwoord voor dat. So, ik weet, wanneer ik 18 jaar werd, dan heb ik trainen gehad. Nu is iets wat passiert me, waar ik me gruwel dat iets wat dat ik nu gehad miskom. Maar ik werd depressed. Nu is wat aan me weer leven in oud. So, ik kwam nu gehad in een andere weg als ik wat dan vorher had. Ik kwam nu gehad en zei, God, if du irms bist, wijs me. If you're real, show me. Because hier wo ik ben, ik kon niet zijn wo. So, ik werd in een andere wereld, ik kwam negatief naar in. En die antwoord mijn gebed, even dan. Ik weet dat ik kan een paar guys van een jugend, christelijke jugend, en die luden me aan de jugend te komen. En dan was ik, well, everything sucks, vielleicht verfällt mir dat, war für ein paar Monate, vielleicht Jahr, I don't know. I was like, okay, I'm gonna do that. And then, so de eerste week, ik maak me uit, ik wil de hand fahren. En dan voer ik er voorbij en I was like, zoveel gedanken was in mijn kop weer. En ik dacht, ik kan, ik weet niet wat er wordt van mij denken. Mij laat ganz anders als die, ik zen ganz anders als die. Ik voer er bloos voorbij en voer trainingshuis. En, so, tweede week, passiert hetzelfde. I was like, okay, I got this. Nu wil ik de hand voor, niet? En waar dat hetzelfde. Alle dagen kwam mijn kop aan en ik voet voorbij en voet naar huis. So, en dan de derde week, dan tuesday, nu ben ik me fair, either ik voor heb niet, of ik voor de hand. So, dan voer ik de hand. Ik geloof dat die het meest een stunde hand voor en dat is maar een kilometer af, maar ja. Ik kan het doen. En, so ja, de environment wird so fijn, ik had het zo gleich. So dan, nächste week weer ik dus, well, er zijn dingen ik disagreeing though, but hey, the people are nice, might as well go, niet? En, maar ik dacht toen niet aan, dat ik had gebed, ik dacht toen niet aan dat er weer part van wat God in mij schaffen deed. Ik dacht plus zo, dit is vielleicht iets wat mij waar van schutz gefallen heeft. En wat niet zo wird. Nu wanneer ik terugkijk, God had een purpose voor mij sinds voor ik geboren werd. Wat ik daar niet zag, niet? Dat goede ding van God kan leren. So ja, ik voer de water aan en ik keer dingen dat die waren, ik wist niet nee, but they were making sense. They vangen ons aan te maken. So, de derde week waar ik de hand voerde, I was like, how bad could it be? Ik heb mij te God verteld, buiten een gebed wat ik uitwendig kan. En so ik ging nächsten dag naar heen, naar onkels, en zei bloos, God, if du voor mij kost vergeven, voor wie ik ben, voor wat ik gedaan heb, dan vergeef me en dan wil ik Jezus in mijn hart opnemen. So, simple as that. I became a Christian. Ik bekeerde me den dag, maar niet veel passiert. Die week vang aan vele gedanken in mijn kop aan te komen. Ik vang aan te twijfelen of dat zo wordt. Als ik keiner weet mijn Jeschicht op Irms van klein aan, keiner weet wie ik zie, wat ik gedaan heb. Ik weet dus, is dat zo, is dat niet zo. En, so yeah, in other words, do we had een spiritual battle aan mijn kop for the first time with Jezus me, wo ik gesaved word, wo Jezus me kan holen, wo ik niet bloos voor God leven wil, wo ik aan God word, wo Jezus aan mij word. So the battle wird obviously a lot different. So, aber ich kann doll Gedanken und doll Fragen. Ich kann nicht viel der Bibel, ich kann nicht viel von wenig habe ich gekannt. Ich kann nicht wo to communicating mit irgendwem. Ich muss mit mir selbst. So, ich weiß nicht mehr, was anging. So nächste Week, Food war in der Jugend, was awesome again. Und dann week ist okay. Nächsten Tag, ich ging nach Hause, ich weet dus, van al deze doubts wat ik in mijn kop had, ik wou niet terugkomen, ik een answer had voor die. So, ik ging en vang aan God te vragen, en vang aan te beden, en
Ik weet het waar die staat en ik wie doe. Ik weet niet wat ik alles gezegd ga je doen heb, maar alles wat ik weet. Maar eenmaal voel ik dus een vrede. Maar eenmaal voel ik vrede wat ik nergens ever zou gevoeld worden. Ik voel vrede, ik voel vrede en ik voel al deze gedanken en al deze dingen wat niet zijn meer in mijn leven en al dit wat ik zal terughouden en alles dit wat keiner van mij wist en alles die gedanken, evil gedanken wat ik ergens in mijn kop gehad heb, kan ik loslaten. Ik weet dus vrij. Ik wil zeggen, ik weet om vier voor God. Ik weet om vier voor God. Everybody, wie mij dan die deel zag, het eerste wat je te horen kreeg is, hey, ik ken Jezus, ik zie bekeerd. Which, ik kreeg een deel, let's say, negative feedback, maar mij was dat niet. Ik had vrede, ik wist wat ik had, wie het was. En zum eerste Mal in mijn leven, ik voel me zoals, ik weet eens wat weet. Zum eerste Mal in mijn leven, ik voel me zoals, du weet meer voor mij als bloß dag voor dag leven en niet weten wat onjink. So, I felt like I had a purpose. En dat ging me schijn. Maar ja, obviously, er waren dingen wat ik me moest leren, sinds ik niet geboren Christ werd, dingen wat ik me moest leren te anderen, dingen wat ik me moest leren communicating, wat ik had niet veel vrienden, ik werd er nog alleen van de tijd, so ik kan er heb niet lezen, die deel. Ik kreeg deze app, wat de Bijbel, wat die kostte aanmerken dat het bloß zelfs voor die lezen dat. So, ik had die veel mal even gelezen, so ik voel ik had dan veel meer wijsheid uit de Bijbel als vandaan, maar daar willen we niet te veel van reden. So ja, en anyways, ik vang wel een beetje dollar den idee te krijgen, hey, I messed up so many times. Does God still love me? Has it ever happened to anyone van jullie? Je wil voor God leven en je leven, maar we willen voor God leven en niet met God leven. We willen den Heiligen Geest je voelen en niet met den Heiligen Geest ook dingen doen. Dat is wat met me, to be honest, I still struggle with it sometimes. Ik messed up en we hebben alle onze verschillende tijden, waar we een gemeenschap hebben met God, waar we beten en wat immer. Means usually on zu so wenn ich dann on overdag ging wat je doen, dan zu hast du noch mal ein bisschen híjoles, what do I do now, nicht? Maar ja, ik moet me bloß reminding dat ik had het zeggen gleich van de laatste boodschap, dat we zijn Kinder Gottes, wat du noch mal abmessen. Nicht abgemesste Sünder, wat du noch mal Kinder Gottes zijn. So, dat is wat ik in mijn leven heb zeggen practice en obviously, wenn ich nur naar God kom, dann ist es nicht so attraktiv für mich. Wenn ich an Gott leben will, wenn ich für Gott leben will, dann sind Dinge schwanger, als wenn ich an Gott leben will. So, das ist kind of, wo ich mich recht gemerkt habe von der. Das ist vielleicht ein Schaufsieg, als ich gedacht habe. Diese Petitgebuben ist einmal nicht so hart, aber ja. So, let's pray, and then wat du nog een leid ons aan, waar we dat hartje, waar we dat te onze woord het merken van hen, waar we God looten in onze harten schoven. So, Vader im Himmel, ik dank dir voor deze dag. Ik dank dir voor dat we hier kunnen zo dit opkomen, dat we kunnen een gemeenschap hebben met die, en dat we kunnen aan die leven, en dat du zo goed bent aan ons, dat du hast genoeg en ever genoeg blessings voor ons rijden. Wanneer we bloß die geloven en naar die komen. Wens du was, alles wat du was, is een gemeenschap. Du was woorden aanbidden. Du was met die zieks woorden aanbidden. So, help ons dat we worden onze harten opmerken naar die. Die woord zegt dat du stehst ohne der en klaps aan. Dat wanneer we die stem hier en de der worden opmerken, dat du was met ons top eten en we worden met die. Help ons onze harten nicht hart merken, sondern opmerken en laat de stem wat du sagst, ik wil met die top onkers gaan, ik wil met die top eten, aanladen. Laat die aan in die leven. En laat God bloß in die hart schoven, because they life die no matter what die pas is, no matter what fan die best, no matter what dom die best, no matter how many times you have tried and you have failed, du hast immer een second chance. Dat is de gouden nodig van Jezus. So, we hebben bloos om de eer geven
en alles wat hij deed en alles wat vi han en Amen. Ons heeft een grote vrede dat die van der wereld has maar ons te horchen. Onze Welt leeft van der Duisternis en Angst en Armut. Maar die een vriend has oder een Beits, wenn diese Botschaft wird Maut merken, dann wird wir gleich noch die Wurst diese Botschaft mit dem mitteilen. Und wenn die von dieser je in Best für Läwens Kjoakj ist, oder die nochmal hast gerechnet von unterwegs zu besiegen, wie würden die Saia anladen, kann man es besiegen. Also deren sind gut für alle Menschen. Wie kommen hier alle in das Smarries Tagtag nähen, dartig zum Kaffee trinken, zum Spazieren in Gemeinschaft haben. Nur dort dann habe ich gute, lebende Leute nach einer Botschaft, wo du praktisch ist, wo du dein Leben sehen in die Maut geben. Dann werden wir die aber sehr anladen, Part zu sein von unseren Lebensgruppen. Das sind kleine Gruppen, wo wir durch den Weg kommen. Hier merkt ihr das persönlich. Hier kommen wir zum Beten, zum Spazieren, zum Lachen, in gute Gemeinschaft haben. Wenn die Freunde fehlen und du willst gleich ein Part zu sein von so einer Gruppe, dann finden uns das Nummer, was hier angegeben ist, oder schreiben uns an WhatsApp, oder besuchen uns an unserer Webpage, läwenskjoakj.com. Uns hier erscheint, dass wir ein Part sein von den guten Plänen, was Gott für dein Leben hat. Wenn du willst gleich in alle Weg unsere Botschaften anzuhören, wenn auf YouTube ankommt, dann würde ich gleich noch, du willst das subscribe, auf den Klinger drücken, bis dort, was du dort anhören.